Is alles nu bijna gedaan? Bijna wel. En ja, straks komen nog jongens voor de meublement erin te zitten en dan zijn we zoiets. En dan kan zondag in de tent naast de ijssalon van Frans Verstappen gekeken worden naar de race van de kleinzoon Max. Montfort loopt uit, want ze zijn hier apetrots op hun Formule 1 coureur. Ja, weet u eens, Montfort, ik denk dat heel Nederland trots is op Max Verstappen, want ja, Max is uniek. Ja, ik vind het echt super. Ja, dat is echt, ik ga zondag ook hier kijken, dus ik hoop dat hij er wat van maakt. Wie dat bij Marlboro ging rijden in Nederland, wie de eerste autorace ging doen. Foto's in het knutselhok herinneren aan de tijd van zijn zoon Jos in de Formule 1. Maar wie denkt dat na al die jaren de zenuwen nu minder zijn, heeft het mis. Had ik vroeger met Jos hetzelfde, maar ik heb hetzelfde gevoel. Precies hetzelfde gevoel. En vandaag, ik zit gewoon nachten achter elkaar op voor hem te volgen. Hè. Gewoon echt niet naar bed hoor. Ja. Dat is het hem. Een trotse opa. Bezig aan de laatste versieringen in de feesttent. En zo is alles klaar voor zondag. Niet te vergeten de tap. Er is alleen één probleem. Maar de tap, dat blijft toe. Dat blijft toe. Daar moet ik niet, ik heb er geen vergunning voor. En we moeten dat strikt uitvoeren, want anders komen de andere 18 wedstrijden ook in gevaar. Ja, het is gelukkig 's morgens vroeg, dus dat kunnen we nog een beetje overleven. Maar na de tent kunnen we nog altijd hier tegenover, naar de kroeg. Oh ja, dat is even strak waar. Gelukkig maar. In deze tent is het zondag in Montfort te doen. En net als 12.000 kilometer verderop bij Max, blijft het ook hier alcoholvrij. En je ziet natuurlijk een brave burger. Dat ben ik. Toch leuk is het toch niet van.